gekste in Parijs. Ja. En ik dacht, ga maar vroeg. Dan ben je gewoon, kom je doorheen. Over de periferiek. Ik kwam daar en het was 7:15. Ik dacht, maar net. 1,5 uur zat ik in die, langs die periferiek. Ja. Jezus. Maar ik heb een automaat en een nieuwe bus kunnen huren. En dat was godzijnd. Dat was... Maar nee, ik dacht van, doe maar Limburg. Doe maar klimmen. Auto's en mensen. Verschrikkelijk. Ja, nee, het is hier fantastisch. Hè. Ja. Mooi. Ja, Maastricht, de hele Aken, die Eifel, dat ken je in 1,5 uur. Dan rij je en dan ben je in de middel van nowhere. Stap je eruit, dan ga je lopen, zie je niemand. Dat is fantastisch. Maar daar in de kant, ja, dat is ook de Randstad, hetzelfde. Niks voor mij. Er zijn mensen die vinden het leuk, hè. Maar ik niet. Maar jullie zijn vanuit Maastricht, of wat? Wij komen, ja, nou ja, goed, ons hoofdkantoor is in Maastricht, ja, dat klopt. Ja. Ja. Maar ik kom zelf uit Venlo, die kanten. Oh, oké. Ja. Oh, om de hoek dan dus. Oeh. Ja. Ja, zo, dat is het verhaal. En Ja, mooi. ik doe een beetje, als ik wat leuk zie of ja, een beetje avontuur, en dan ga ik. Maar normaal heb ik een oude Range Rover uit 80. Maar die is in een garage. Dus daar zodoende heb ik een busje gehuurd om me te gaan halen. Ook in de bus geslapen? Ja, achterin, matras, tekens. Dus ik was gisteravond een uur of 6. Nou, dat wordt lang aan de weg al. Ik heb al 900.000 kilometer achter de rug gehad. En ik dacht, nu ga ik even slapen tot 9 uur. En 9 uur wakker en dan naar huis. Het was om 3 uur s'nachts was ik hier. Dus, Bent u altijd zo'n avonturier geweest? Ja? Ja, dat is in mijn bloed. Last man. In mijn bloed. Op mijn naam. Olie in mijn bloed heb ik. Maar had u dat, bent u heel avonturierlijk opgevoed thuis vroeger? Of helemaal niet? Nee, het is zo, ja, een beetje hippie days. Veel haren en flower power. En en dan vrienden. En dan, ja, we gingen de eerste keer reizen in, even kijken, 78, even kijken, nou, wanneer was dat? 68. We zijn met een bus met 2 vrienden naar Kuwait gegaan. Dat was de eerste, voor olie, werk op de olievelden. Maar toen we kwamen daar, zeggen ze, nee, je moet in Londen. Daar moet je dat aanvragen. Ja, maar dat was een hele leuke band. En in 68 was dat? Ja. Nou ja, 68 is mijn bouwjaar. Maar hoe oud was u toen? Ik was 18. 18. Ja. En samen met die vriend in een 2 busje vrienden, ja. Het oude Engelse... naar Kuwait. Ja. Oké, Ja. en dan zeggen ze in Kuwait van je moet naar Londen gaan om je daarvoor aan te melden. Ja. Maar wat hebben jullie toen gedaan? Zijn jullie nog een beetje daar rond gaan rijden? Of, Nee, we hadden geen geld meer. En we konden eigenlijk een boot, Australische boot die schapen vervoert vanuit Australië. En we konden een work passage, we konden gewoon mee vanuit Kuwait naar Australië. We dachten, oh leuk. Maar je had de bus. En de bus was een Ford en we willen het verkopen. En ik zeg nee, dat is een blacklist. Het is Ford handelt met Israël. Dat mag je niet later, dat mag je niet verkopen. dus die Kuwaitis die zaten niet te wachten op een Ford-busje? Nee, dat ging niet. Oké. Om die Israël en de toestand was het in. En in Kuwait was eigenlijk niks. Houten kraampjes langs de weg in de woestijn. Toen, in 68, was eigenlijk 2 keer niks. Nu, als je dat ziet, wauw. Oh, dus Maar ja, dan we zijn omgedraaid naar huis. Maar ik vond het zo leuk. In een jaar daarna, we hebben een oud wagen van de post gekocht in een veiling in Engeland met de 6 vrienden. Wat was dat, een Bedford of zo? Nee, het was een oud BMC, oude diesel. Mooi oude busje. En die was ook, toen in die tijd,
was ook een bus uit midden 65, geloof ik. Dus met onze 6 dan naar richting India. Maar we kwamen in Afghanistan. Vonden we heel leuk. We zijn blijven hangen in Kabul voor 2 weken. We hebben de bus daar kunnen verkopen. En dan zijn we met de bus en de treinen helemaal naar Kathmandu. En dan van Kathmandu naar Bombay. En dan Kalangu en met de boot. En daar een paar maanden blijven hangen op prachtige stranden. Echt fantastisch. Oh, we hebben de gouden jaren meegemaakt, jongen, echt waar. Het is niet meer... En dan daarna ging dat verder, hè, met de... Oh, dan we hadden een hele grote bus gekocht. Een oude Engelse coach. Een mooi chic oude bus met de mooie stoelen erin. Dat krijg je niet meer. En dan geadverteerd. En dan die we vervoeren voor mensen. De passagiers, dat hebben 40 mensen die betaald. En dan zijn we naar Kathmandu met dat ding. En daar heb je ook verkocht. met die... Ik ga wel even in de bus zitten. Ik ben voorlopig nog niet uitgepraat. Jij. Jawel, we zijn zo klaar. Dadelijk wel, we zijn bijna doorheen, joh. Dus en dan... ja, en dan is Afrika gekomen. En dan, dan Afrika was... Dat meisje? Vrachtwagens hier kopen. Oh, ja. Ja. Opladen, weet je. Opleggen ze met 2 kippers en auto's en onderdelen erin. En dan door de woestijn en naar Nigeria en Cameroen en Ghana. En, Ik denk dat je dat nu niet meer hoeft te doen. Of was het niet, toen ook al Dat kan gevaarlijk? niet meer. Nee, dat kan niet meer. Dat is te veel zeiken. Nou, dat weet je ziet in de woestijn, Mali, Algerije, Libië. Nee, ik blijf met de herinnering. Ik vind het goed. Maar bent u nooit in gevaarlijke situaties terechtgekomen Ja, op die reizen? keer. Ja, een paar keer. Ja, dan krijg je dan een pistool aan je neus en dan moet je betalen. Hè. Anders laat je... Ja, heb ik wel in Cameroen en coup d'etat ook wel met de boom, boom, boom. Oh, een staatsgroep, een Ja, staatsgreep ja, in was ik Cameroen. ook- Ja, was ik ook daar en, met een vriend. Een goede vriend, ja. Maar ja, we zijn allemaal alles uitgekomen. Leef nog, Ja, doe mijn ding. een vrouw, 3 kinderen. Ja, eentje nog hier. Eentje nog hier. Die kinderen van u, hè? Zit dat er ook bij die ook dat avontuurlijke van u hebben? Die jongen wel. Ja? Ja, de jongen wel. Ja, die woont in Maastricht. En die werkt bij, die is een ambtenaar. Goh, maar zeg, ja, wat mooi. Die werkt bij die... Wacht even, maar als je avontuurlijk bent, word je dan ambtenaar? ja, nee, maar... Ja, die had gestudeerd al 7 jaar. En die had bij die... het Bonnefantenmuseum, daar is die terechtgekomen. Daar werkt Een hele hij? goede baan, ja. Ja. Maar die gaat nu een masters doen van iets anders. Wat zei hij? Hij doet de masters en dan stopt hij daar met de werk. En dan een jaar, hoe heet dat nu? Managerial over de globaal productie en environmental, weet ik veel wat allemaal. Dat gaat hij doen. Dus hij gaat Maar die wil... goede dingen voor het milieu doen. Ja, maar die wil eigenlijk ook reizen. Heeft hij al een vriendin? Had hij wel, maar nu Nu niet. is het vrijgezel. Nou ja, dan komt hij straks misschien ook terug met een meisje uit Nigeria of zo. Of, Zou wel kunnen. Het zou kunnen. Maar ja, jongen. Bezig, hè? En mijn andere dochters, ja, 2 jockeys, 2 kleintjes. Oh, dus Ja. u bent ook al opa? Ja, Ah. leuk hè? Ja, van... Ja, ik weet het niet. Ik ben nu toevallig met 2 opa's op pad. Zij zijn allebei al opa. Maar ja, ik ken dat gevoel nog niet. Nee. Is leuk, hè? Ja? Oh, is leuk. Ja. En het is anders. Als je eigen kinderen, dan je hebt hem altijd. Ja, en dan met oma en opa, dan je hebt hem. En die gaan dan s'avonds of dan geniet je van, die hebben meer tijd, zeg Only maar. the fun stuff. Ja, je hebt meer tijd voor de kleintjes, zeg maar. Ja, maar het is leuk, ja. Het is echt leuk. Ja, als ik
als ik een beetje wat anders had gedaan, had ik meer kinderen graag willen hebben altijd. Dat is ook Ja, wel toch? 5 of 6, ja, een heleboel. Maar 3, ja, een jongen en 2 meisjes, toch leuk, hè? Rijke mensen zeggen ze. Ja. Ja. Nou, aan uw ogen te zien en aan uw verhalen te horen, bent u iemand die eigenlijk altijd van het leven genoten heeft. Ja, ja, nog steeds. Ja, we krijgen 1 keer, 1 crack of the whip, zeggen ze in Engeland. Hè? Ja, 1 keer en dan that's it. Hè? Dan kan je niet, als je ligt daar en je bent ziek en je denkt, oeh, this is it. Je kan, ik wil eigenlijk dat doen of dit doen. Nee, ik heb altijd gedaan wat ik leuk vond. En dat was reizen, maar ook met de vrienden. Ja. Ja, die vonden het altijd leuk. U zegt eigenlijk carpe diem, maar crack of the whip is eigenlijk ook wel Crack mooi. of the hè? whip, ja. Crack of the whip. That's it.